Ken gewoon niet. Slaat helemaal net zo. Ze kennen niet zoveel exploitanten maar broodloos stellen die hier altijd gestaan hebben en hun nek hebben uitgestoken voor de gemeente. De merkexploitanten binnen razend door het besluit van de gemeente. Door de renovatie van het Saailaan moesten merken twee Lien al uitwieken naar het terrein achter het WTC Expo in Ljout. Dat was geen succes. Ook de locatie bij het Van Tijlaan, het hier daarop, kon net genoeg publiek loeken. Maar voorstellen om de simmermerken dit hier naar het oude huis de Tjerkhof te verhuizen, kon nevens de gemeente wennen teruggaan. Nou, we hebben dat moeten besluiten op allerlei redenen. Verkeersredenen, veiligheidsredenen en milieuoverwegingen hebben ons genoopt om te zeggen voor 2011 kunnen we geen grote kermis in Leeuwarden organiseren. Want nevens de politie en de brandwacht wie het net verantwoordde om de Boeterhoek Greenewei uit te sluiten voor het verkeer. Toen later dacht ik, jongen, nou ja, om die brandweer en die politie natuurlijk, want dat zijn ook twee van die sheikers. Om het maar grof te zeggen, want niks ken hier in Leeuwarden. In Horen wordt de hele binnenstad afgesloten. In Alkmaar sluiten ze hele wegen af. En er zijn allemaal drukke verkeersaders en daar ken het wel. Waarvoor ken dat in Leeuwarden dan niet? De mogelijkheid om op het oude huis de Tjerkhof een Liedsere merken te houden, is nevens de wethouder terug de merkenlieu weer aangeweest. En om alle discussie te nij voor te komen, was het daarom nog pas 2 jaar als het Saailaan klaar is met een simmermerk in het centrum. Het nadeel is natuurlijk geweest dat de kermisbonden en de exploitanten steeds hebben aangegeven dat een kleine kermis geen kermis is. En dat ze voor die organisatie geen belangstelling hadden. Maar zo lang willen de merkenlieu net wachten. Die zorgen voor Takkemier wel degelijk mogelijkheden voor een merken van formaat op het oude huis de Tjerkhof. Waarbij boven dat de Boeterhoek Greenewei net van verkeer aansletten hoeft te worden. Ik vind het gewoon schandalig als er voor 2 jaar lang helemaal geen kermis in Leeuwarden komt. Dan zeg ik, jongens, of we gaan met z'n allen volgend jaar voor het oude kermishof. Dan maar iets in mindere mate, maar dan hebben we toch een kermis in de binnenstad.